ik mag jullie feliciteren met een hele leuke prijs. Ik tel tot 3, dan mag je open. 1, 2, 3, ga maar kijken! Ja! In Harkema binnen 8 mensen verrast met een flink geldbedrag. Je bent gewoon zo verrekte nieuwsgierig als wat natuurlijk. Dus ja, en toen zag ik die 2 en die 5. En toen wist ik al genoeg. Nee, het zit toch echt net. Vooral het verhaal eromheen, dat wie je natuurlijk al 3 hier. Nee, weer wij. Die hebben onze oude postcode loterij nummer hebben onhullen. Dat het gewoon echt de gouden envelop is. Dat is echt de kerstplantaties maar. €24.000 per lot en ik wordt er onder de winners nog een auto verdeeld. Heel gek is dat. Dan heb je een cheque in handen met een heerlijk bedrag erop. En toch dan die auto die er overheen komt is tastbaar. Die staat er, die kan je aanraken. En dat is dan heel anders dan het kartonnetje met dat bedrag erop. Dus de auto is altijd wel een extra hoogtepunt. Ja. Ik zou het haast vergeten. Belinda, je hebt de auto gewonnen! Nee! Ik zei het al. Dankjewel. Je bent bij de haatprijs van Trokang. Ja, de auto, hè? Ja, dus net verwacht, maar toch gebeurt het. En dan speel ik nog eens met 2 lotten mei, dus €50.000. Wat wil je mijn eerste reactie? Ja, daar ben je een beetje stil van. Even goed over nadenken wat we ermee gaan doen. Wie winnen ontspanning van een auto. Dus ja, voor u is het al net zo vanzelfsprekend omdat we het met in leen doen. En dan is dit echt zo'n grote parel om te winnen. Makkelijker zo. Bij elkaar opgeteld 50.000 en een auto. Ja. Yes! Ja, geweldig. Schreeuw het nog even uit. Yes! Kijk, nu gaan we los hoor. Gaat Harkema helemaal los.